Safira van Holwert mocht deelnemen aan het Lieds Frieske dicté. Een dicté voor band met alle Frieske zinnen. Dat Safira haar verpleegste troch een dicté op haar basiskwallen. Zin opschreeuwen. En toen zei je gewoon die zin, dus die gewoon dat naschreeuwen. En dat nijschreeuwen ging goed. Ze was de beste uit haar klas en ging terug naar de finale in het provinciehuis in Ljouwert. Je komt net vaak en dat is dus zo speciaal. Na een liedsoeken kwam Safira alweer uit de steedseel. Het dicté achter de reg. En hoe ging dit? Ik denk wel goed. Het was net al te moeilijk, maar het was wel wel een uitdaging. In hier het zocht er een vankensfiets, het sterk ontstaan. Je hoopt natuurlijk dat je winnen, maar je ben je eigenlijk al. Het is al heel leuk om je te wezen, want je kunt eigenlijk bijna nooit. Dus ik ga mijn best doen. Zenuwslopend wachtte ze te jaren met haar ouders. En dan is het Safir. Helaas net won, maar het hindert niks. Maar de hast de hand je woffel, zeg ik, wat hast al je kriegen nou? Voor mij heeft hij me rozen krijgen en nog een aardigheidje van je. En volgend jaar meest nog een keer, want het is voor groep 7 en 8 en dit weer die eerste keer. Gist volgend jaar nog een keer mij dan? Zeker.